ga je opnieuw naar school als je meedoet aan een... evenement of een festival als bijvoorbeeld Into the Great Wide Open of Mysteryland of Oeroe of een van die andere grote festivals die we in Nederland hebben. Ja, de interactie met het publiek werkt gewoon heel erg goed, dus het publiek vindt het heel leuk om mee te doen. Heel spannend. Het is altijd een hele goede leerschool en ik kom daar altijd zoveel wijzer uit. Ik ga er altijd een beetje met knikkende knieën in, maar ik weet uit ervaring dat je daar altijd gewoon een stuk rijker van terug. Mensen zijn heel vluchtig bezig en die lopen eigenlijk van de ene naar de andere stage en zien van alles om zich heen. Het is gewoon een ander publiek, die komt daar met een ander doel. En de mensen die naar Into the Great Wide Open gaan of Oerol, die gaan er echt op uit om, zeg maar creativiteit aan te gaan. Verdiep je in de festivals, kijk hoe het eruit ziet. En ik denk dat kunstenaars over het algemeen een heel goed inzicht hebben over of het werk daar zal passen of niet. Wat me opvalt aan de aanmelding is dat we natuurlijk heel veel brieven krijgen, veel papierwerk. Maar sommige mensen sturen iets extra's mee en dat is echt, dat werkt goed en visueel. Sommige mensen sturen heel bouwwerk mee, een hele envelop of een poster of net iets. Iets, een uitklapbaar iets, dat valt op. Bij Indie Summer Festival denk ik dat er zeker een groei mogelijk is, omdat het steeds serieuzer wordt genomen. Ik denk dat ik naar aanleiding van een aantal werken die we, omdat ze er gewoon niet in pasten, aan de kant hebben liggen, dat ik daar ook het programma voor volgend jaar baseer en dat ik ze terugvraag. Nou ja, waar ik een toekomst zie is in de co-creatie, dat je dus kunstenaars eigenlijk al in een beginnende fase bij je festival betrekt. En dus niet alleen maar de fase van het einde en er moet nog een mooi stukje om en daar vraag ik een kunstenaar voor. Maar nee, echt het samen maken, samen bouwen, soms letterlijk, van een festival. En kunstenaars of creatieven zijn daarin dus een wezenlijk onderdeel van het festival.